Geen evenementen, geen dwarpsfeesten. Haast 2 jaar lang had tentenbouwer Van Kammen in Jester-Nijtjerk volle minder putten hoorn. Maar nu is er eindelijk zwaar perspectief voor de evenementensector. Ja, we konden vorige week eigenlijk met meer al merken dat het al wat roerig was, zeg maar. Heel soort mensen die het al begonnen te bellen van nou ja, we willen het al wel vastlezen, want ja, we weten net hoe het komt. Ja, nou juist er natuurlijk volle meer nog. Ja, en het is wel belangrijk dat mensen echt reserveren, want ja, het rent wel heel bot op en vol buis, ja. En dat is echt hut nodig. Want financiële reserves binnen er net meer. Had het kantje boord West? Nou ja, en wij bestaan al een heel skof natuurlijk. En ja goed, doordat de jongens dus bij andere bedrijven aan het werk winnen, en de TVL en de NOW, kunnen we dat zo overleven. Maar goed, van jezelf geestelijk, als het dit hier nog zou wezen, dan weet ik net wat er gebeurt. Want ik bedoel, je hoort dat dan net vol opblaast. Wol net. Ja goed, maar we zijn altijd positief ingesteld en we gaan nu zijn van nou, dit is beter. En dan kunnen we weer een beetje gas aan met z'n allen. Dat liep het deze simmer wel goed te komen. Want de onvragen komen in rap tempo binnen. Het rent hut op. Hè. Wij hebben altijd eigenlijk 80% van ons werk is eigenlijk elke keer hetzelfde. Alleen nu hebben we een hele soort onvragen van vreemde dingen. Van de Belgische grens en van hele orenplakken zeg maar als normaal.